Nou, een stevige pokoe van de muziekformatie Gazafpo Tout le Monde. En als ik zo hoor wat ze allemaal doen, dan zijn ik in een sfeer. Misschien dat we de entertainers, entertainers of de organisaties die belast zijn met muziekkanten vragen of zij ook nog aandacht kunnen besteden aan. Want ik guess like de mijn vrienden zijn tik maar artiesten, behalve dat meer Buchu en Kong. Maar als de man is soort groep die zie je op van hoe ook toe. Daar hoeven we niet alleen te genieten van de tv of radio, maar we kunnen het ook, die groepen ook live meemaken. Ik heb in de studio meneer Clyde Ford en bijna bij bakal langa me betaka ina mate taki. El misitaki wa mooi san konta pas skouru. En we versteren yang is dat hij wins na novos we versteren, maar het is nooit te laat. Want, dat is waar. Ja, wat is het trouwens geworden? Luitenant. Luitenant? Ja. Wat houdt luitenant in? Zijn er rook of wat luitenant? Nou ja, je behoort tot een kader en je gaat op een ander niveau leiding geven, toch? De onderofficier, je begint naar onderofficier voor die leiding naar een groep. En dan je grow en dan je een officier. En op officierniveau dan je een hertra visie, je een hertra manier voor die leiding. Maar ook toe, je hebt een leiding voor een ministerie, je hebt denk je van een beleid kan maken. Dus het hangt er vanaf van waar je bent, een soort afdeling idee. Maar van officieren wordt verwacht, zijn de eerste die de opdrachten kregen om door te zijpelen naar de ondergeschikten. Voor zo'n opdracht uit. Dus je wordt nog meer belast en ook aan vertrouwen moest je. Dat de man dat officiers kan doen ook. Dus. En bakka-luitenant zei ik ook. Ja, een fase, tweede luitenant, ik was eerste luitenant, ik was kapitein, ik was major. En dat is zo, je krijgt wel ook toe. Dan zou op in liggen. Nou, best wel kapi, kapitein Wiese maar bij de shitman. Ja. Maar je ook wel lekker aan de manschap. Ja, tuurlijk. Je zorgt dat je een boem verstand houdt. Maar tangalanga je hebt je opdracht de man vooruit. Dus als je een kopje staring, de man zit in je. Dus je moet weten, je moet een goede verband hebben, je moet een goede relatie hebben. En dat is in traumatina de man. Yeah. Maar in stap dat, ja, ben af aan nodig. En aan de andere kant, Euro moest vooruit, een opdracht moest vooruit. Dus in stap 5 jaar met de man. Als er nou een discipline aan de andere kant, manschap stap dat de opdracht komt, nadat het moest klaar zijn. Maar toch blijkt meerdere dat je mag wel boos verstand houden en daar word ik ook snel en morgen super. De master voor de dat ik wil komen op power aroko boom. Dus indachtig daarin na verantwoordelijkheid zei Abi, ik denk dat ik go boom in alle dingen. En allemaal dit tevreden, maar ja, waar er gewerkt wordt, worden er fouten gemaakt en alles mij kan please. Dus aan de santim rekening. Maar je moet het dat if je hebt een leiding, je moet via die leiding. En ook toen was het leren altijd dat in straal gezag uit. En het hebben een ster, ik denk dat ik valk, maar ik vind een straal gezag uit. De mogelijk dat ik had een vallende ster. Ja, bebari. En dat willen we niet hebben. Trouwens, een ster voor Amandisi betekent of op te maken naar een wanse voor Amalibi. Maar een trace voor Amalibi, daar gaat hij. Daar is hij elke dag mee bezig. We merken hem, we horen hem op via Facebook. Kun je hem horen en hij geeft ook anderen de gelegenheid om te groeien en zich te kunnen profileren. En vandaag zit hij bij ons staat hij bij ons in de studio omdat we gaan praten over zijn andere pet. Hij is ook de voorzitter van de stichting Positive Movement. En deze stichting heeft ook een kalender. De maakt activiteiten. Als we kijken naar 8 maart. Dan mooi zijn op Sagiding Uma, de Jaja Uma, Chiwananga Bigiwang. En ook toe als stichting DC is zorgen dat ik de mijn leven een bijdrage voor mij alibi voor Uma, like mama voor een gezin, kan de stabiel. Vouwen doe is dat precies? Nou, ik begin met baro die schrijf, baro die formule, de Archima Lukuma voor nu. Als stichting
begin na een stukje bewustwording dat je moet make den saranamang en zowel de oeman na de maningere om make de bewust voor eigen verantwoordelijkheid, bewustzijn voor sade wani en vastvaardig wan libi. En vaak genoeg we zien dat je brands wan de afhankelijk voor systemen. Hoe dat gewoon koppelen aan het los, begin de afhankelijk voor je kennis. De ja kennis, je gelukkig feit kan de mogelijkheden zijn die je kan benutten. En dat gebied dat je op begin verspreiden, op begin aan fawi kan make des maar pransrefi, zodat je kan je gezond. Want als je nou de gezond in elkaar liever een bijdrage ook toe, dat we je steeds tak we taki. If je pransrefi, omdat alles aan zou bij nou, mi brada, na sport sani zou nyang, sani no de real moro. Akan de real te user prani, dat is saptenya in sap soort kwaliteit, en dan dat je liep moro langa, want alle de sansa sport die de salai langa siki. Of de ziektes we kiezen tegenwoordig, afhankelijk van de pesticiden die ze maar gebruiken. En ik begrijp dat de man zijn hossel, de man is snel, allemaal was je niet tamarakba. Dus als je spoort die tamarak, kan op een mooi product. Want als je grosso snel binnen een paar uren, ja, productie. En dat de man sabi, de man zijn prani, en allemaal, maar de man maakt gebruik van zijn dat hij voor snel money. Maar een gevaar is dat na takte, aber snel money, je hebt ook te snel ziekie en je hebt ook te snel dede. Dus zoals we actie maar ook toe dat zij wanneer je want voet afvallen, alleen omdat je want abba money, maar je want chier de moro snel, of je want make money en je want tang de wat ondernemen. Dus zij wanneer. Dus als ik bewustwording dat moest roken, maar aan het begin afvallen, want ik kwam tegen ik maar zij zoeken money, maar nee spanga je. Amana spanga je gezondheid, amana amoni awani. You die na ting, je tak in na ting, i druk tumsi, ote je prani, you go bij you siki, ayo dit is snel. Dus voor mij dat man bewust, we tak hier nou. Als nou if we go terug naar het tijd, mi denk dat isabi flora. Alas ma bawam ching, vakantie zie of zo, dan me prani, wan tomati. Een soepgroente, een taaienblad. Zij zijn naar voor zorg die van nodig. STVS, mijn haast me voelt dat je STVS op het tempo. Ja, maar dat biervlieg tegen me mijn koluk. Dus dadelijk toch bouwen we locatori even, want dan ben ik dat gewoon aan mijn koluk even. Maar ik van mij dat ik dat nou een boom exempel. Ook de land man die, ik hoop dat ik het morgen voorzichtig, die na zo voer ook je doet, praat Prana sia a kantoro tegen wie kan gewoon op je tomati en op je taierblad. Even hoe praat gezamenlijk we praten. Maar ik ga erom dat je bevolking moet sabi dat verspreiden dat if sayu prani you sab sayanya. Te bayi no sabi te sayanya. En dan we chare go morofara. Wie tak te pabrani en je productie en je hebt overvloed. Wie gaan bifro ne tak maar gaan tak op je tomati ja. Wel, ik niet belangrijk dat ik een vrouw. Dat mijn als een vrouw dat met klopt na als ze maar dus maar kom, bieden maar. Met bent u goed op de buurvrouw, want ik heb aardig aan. Vrouw dat nee, ik heb mevrouw. Wat bemoei je niet? Je moet juist met de buurvrouw goed zijn. Want eerst dan zou kan je pion. Maar goed, dat nou wat interessant. En we gaan aan dat if you abi, you can say wil ik orga taki. Dus maar de prani de me kwam kimoeite. Want zo is we taki de man ondersteun den chingman. Echt, beleid no de sofara eten. De mij met moeite met taki. Maar dan onderling, niet orga met taki. If you prani en je overvloed aan groenten, je mag jaren komen met bijen op. En dat we zeggen, zolang aan een spoite, aan de biologische groenten, dat we bijen op. If naar fruit, if naar zang. Dus zo we beginnen aan wat stand naar kernkamp weg, we takelijk orga hier. De man zou een prani, if je tegen man go prani, in biedt de man mogelijkheid dat hier een aantal plantjes die je kan combineren. Dus we hebben zeer verschillende soorten plantjes, groenten en fruit. Maar dan begin je ook toen aan fruit verkopen, we beginnen aan bladen door die mens. Dat tekent dat we nou stop. Je bij alles aan je go prani, plus je kies advies voor hem. Dat hier nou, wat meer aan mij dat ja, maar ik heb geen grond. Inaf abgurara, if je hebt imre, if je met een vakant bakkie naar Oedoen. Je hebt er niet bij. Dus de vraag is, wat willen we als samenleving zelf? Want als we ons doorwacht die land, dan doen we best. Maar als we ons doorwacht die land, dan we wachten langer om dat land in. En dat je alles aan in wantron.
Huwelijk samenleving moest beginnen op het eten, dan moet beginnen die duzie. Mensen temeren heeft samen, mensen want toesma voorzien belang de krampjes, de stenden, de ons belang. Mensen de van te komen bagas, maar begin potsanam voor door een serie. Waardoor je hebt druk den kosten van alle die we baas aan diri, maar nou wel longo bij den. Toen begin prani, we begin met kusani, we begin zeer baga. Dan je hebt druk den kosten en dan kan besparen ook toe. Want tien bij groente maar nou een besparing. En wat kan je dan met dat geld doen? Dus alibi, dat was alibi tof, maar je moet je invullen naar alibi, want if is doachti, out of moral. Maar if je begint met een stap, dan organiseer je, ama se met wat moeite, ama se hosse, ama se serie, een kronto, maar mama net doen niks aan de kronto. Voor kan je nog zeggen de kronto geven, want mij kan doen wat aan de kronto. En zo we loeken alle de mogelijkheden, we barokot op Facebook, dat hier een onderneming, de misap omesma die ka unulik de stichting umasma funam kuya tak abra umasma, die wa me kwa moeite hebben. De mij even een pong, even een balletjes, de mij dat hier een mi doen je puno in na proces en a stichting die dat voor je alles maar die wa me kwa moeite, dat me kweta we stimuleren zo positief zijn. Daarom moet je een positive movement. Alles aan de positief. In je wat ik abra negatief zijn. We dan dat aan het onating omdat we lasting, toch? Dus als je dan wat boensan bezig kan, je kan karuno, dat we ondersteunen. We beginnen laatst, we beginnen zijn fruitpakket die brengen stafuna in Bakarakonde. Omdat we vinden dat allereerst dat wij zijn aan doen, kom power dem ook toe, kom zijn aan dem ook toe. Met dem als je dat gewoon mogelijkheid deed. En zo we beginnen wat we fruit dus ook die we beginnen ook toen naar groente. Ik heb de maar echt groente voor zijn in de baan. De maar het is poit al de zand dat toe. Dus we tak vers groente we zijn go gieten maar ook toe. En dan toe lekker nee pakketjes. Dus eerst maar dat hier en mi wan verras wan familie is mi in Holland dan zo een fruitpakket of een groentepakket aan mogelijkheid dat dingen als stichting. Dus wan pisi mi jere wel utaki ting desmachar den sankong anom despoit sani. Maar fawe Usabita wa konita. Ja, tuurlijk. Je zou verschil direct te was aan spoiti en te was aan de vers. Dat is onbespoten. Eigenlijk in char een voorbeeld. Wat voorbeeld. Trouwens met jou wat toe voorbeeld. Ja. Ik kan je verschil direct. Wat belangrijk aan te als je was aan spoiti, aan vers. Je hebt tegen foto, Yusuf Abemi denk ik. Tegen wat wil je dat je bij iemand bij a groente moest ziet er mooi uit. En dan maar vlakka. Dat ben je pad donkbaar, als poëtie. Terwijl die zit ook op die oro nyameng. Dat want dat additie aan ons poëtie toch. Dat is een verschil. Maar zijn we logo, nee, automaat, als een plooi, als een lenga olo, als een luko vers. Dat paar ook dekbaar, als poëtie zet konji. Dat paar korkori de want juansi bijisani, als een breintje, als een ziet eruit mooi. Nee, maar dat. Dus dat pesticiden die dat je. En die dora also, want dat zou ik je maar ook doen. Die bij groente en een spoit, die poten in water. Poten in water, je zelf poten in bakken. Je ziet alle dingen, je ziet pesticiden, wat dat is naar groente. Je ziet naar water. Zo simpel, maar look at that kimchi aan het weer haast toe, we go body. Chiro zelf moros. Nou, wat dat is, wat een versnellen proces. Dat weet je maar altijd. Let op wat je eet en let op wat je koopt. En het beste is dat je zelf plant, want dat weet je ook. Te je plant en je vrucht ziet er uit, is dat in een pot pesticiden, dat is dat zij plant niet. Dat pat je niet doen. Nou, we hebben met Clyde Fort vandaag gesproken over wat wij allemaal als Surinamers nog kunnen doen. En een belangrijk aspect is dat Umusu Luku uit ruimte zou aptapujari en hoe kan benutten ruimte dat moroboom. En vandaag heeft hij ook u uitgenodigd om een kijkje te nemen aan de kernkampweg. Takwa Ukuno? Kernkampweg naar Johannes Krabu. Juist, like dat passie. Ik had ook voorzien door een milieubeheer, openbaar groen. Abrasi voor abidjesnees winkelien of abo, dus maar die sap abo. Dat we de alle die 7 uur tot 8 uur tot 7 uur s'avonds, alle die ude voor lukudensma of ontvangdesma en jidensma advies. Want wat verschil na uno dat aan een serie omdat u want money,
We serie omdat we een stukje bewustwording gaan volgen. En tegen het feit dat ik bij dat we advies dat ik kon maar ik heb klachten, ik heb last van insecten, we advies dat nou, gebruik wat Chilolo advies, boomkop advies, want je hebt dierenadvies, je hebt dierenmiddelen, zij kan bestrijden. Maar wat lolo sanina, alles mij gebruik sopoto. Sopo nou een oplossing voor bestrijden plantjes. Als je hebt groen kninol, je pot 1 liter, 1 lepel op 1 liter water. Je spuit dan alle de insecten via mira, witte vlieg, wallasto. Blom nou een mogelijkheid toe. Als je nat een plantje, je vochtig aan, je bon geen blom nat hebben, je wordt de insecten weg. Dus sommige advies, sommige mogelijkheden, maar we hebben een artje, we hebben een lazy, en we worden bezig aan het tratrassen dus. We gaan net mee van Wiki. Many thanks zeg ik aan Clyde Ford vandaag voor zijn bijdrage in deze aflevering van Mantentaki. En als u goed heeft gehoord, dan aan een Fugopotwa herpaki sopo esani. Maar blijf u gewoon volgen de stichting Positive Movement, want zij hebben altijd een advies voor u als u begint te planten. Maar ergens moet u zelf die start maken. We gaan naar AMA, een muziekgroep in Suriname. Sang Egro met de dag. En aan ons Sandema spoitga groep die een groep die abitalent, de abisfeer en de sapchara saus. De school archidentide in Mantentaki. Yenani Yunani nani na Yesu. Yenani Yunani nani na Yesu. Umama umama umama. Ya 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 ya. Alala tumbe alala. Chumbe alala, chumbe alala.
Wauw, je era Sousu. En met dank aan cameraman Albert Helstode hebben wij deze opname gemaakt. En het moet zijn in 2018 in het district Kommerwijnen.